Hessel! Hé, hey, een cookie! Cookie! Een grote vriend, maar wel brutaal af en toe. Ze moest eerst bestallen nou. Ik heb geen klanditie nou. Gelukkig niet, maar blij toe. Op deze tijd van het jaar ze zitten daar niet. Ze hadden van de zomer slechter, zitten er nou nog veel slechter moet je rekenen. Ik ben 76. Als het te barsten gaat, maar ik kan mij het schelen. Ik hoef er niet echt meer van te leven, zie je. Vroeger wel, maar nou niet meer. Ik had er al lang mee gestopt. Met mijn 59ste. Want toen had ik kanker. En dan ben ik bovenop gekomen. Vandaar dat ik weer wezen steken. Maar hoe lang ben je over Vlieland? Vanaf 1983. Ik kom van Den Helder af, hè. Ja, je moet toch ergens. Dat kan ik ook geen zinnige woord over zeggen. Waarom? Ja, ik heb toen de tijd van een oud huis. Ik had een filosement toen met het huis moest verkocht worden. Dat heb ik zelf verkocht. Dan heb ik 2 dingen gedacht, 3 dingen. Emigreren in Nieuw-Zeeland, een woonwagen of een boot. Je hebt wel een bijzondere boot, hè? Hij valt wel op. Hoezo? Valt wel op. Toch? Echt klussen doe je bijna niet, hè? Denk ik aan het schip. Ja, ik ga wel aan de gang. Maar elke dag regen. Wat moet ik nou schilderen? Ik kom gewoon niet naar verre toe momenteel. Ik moet eerst een beetje droog weer hebben. Je bent lekker aan het stoken, maar je loopt nog wel in een korte broek. Ja, wat anders. Ja, wat anders? Nou, niet iedereen loopt in een korte broek in de winter. Nee, dat moet iedereen weten. Dit heb je vanmorgen al gezaagd. Ja, dat is eiken. Dat zijn weer nachtklossen dit. Dus als je naar een nest gaat, gooi je zo'n mop eiken en dan blijft hij de hele nacht lekker op branden. Maar in deze ruimte doe je alles, hè? Ja. Nou ja, ik heb niet groter nodig. Wat moet een mens nou? Mensen die zingen te slapen, eten en even zitten. Nou, tv kan ik ook kijken zo hier. En ik wil douchen, dat doe ik ook. Dan ga ik naar een havenkantoor. Ik wil die nattigheid die niet binnen hebben, dat doe ik op het havenkantoor. Voor die €1. Maar voor de rest heb je ook niet veel ruimte meer aan boord, hè? Het zit redelijk vol, hè? Ja, dat zit zeker. Ben je aan het verzamelen of wat is dat? Nou, nee. Maar ik wil af en toe wel eens een film zien. Ik heb allemaal dvd's en daar zitten een paar Blu-rays. Die blauwe. Maar ik ben ook een gek op tekenfilmpjes. Ja, dat klinkt kinderachtig, maar ik vind ze gewoon leuk. Maar je woont hier verder alleen? Je hebt geen vriendin, vrouw? Nee. En dat bevalt? Nou ja, vroeger was ik wel met een vrouw samen. Ik was niet getrouwd, maar ik leefde er samen mee. Tot ze op een gegeven moment hartverlamming kreeg. Ze was 10 jaar ouder dan mij, maar ze kreeg een hartverlamming.
ook Vlielander? Ja, wat is Vlielander? Daar heb ik er nooit over nagedacht. Het is wel zo, ze kennen me wel allemaal hier al. En voel je je hier een beetje thuis? Nou ja, als je nagaat kerst en nieuwjaar dat je geen mens ziet. Hé? Dat is ook niet zo leuk. Dan laten ze je toch allemaal barsten een beetje. Ja, zo voel je dat. Ja. Maar ja, je zult hier nog wel blijven, denk ik, toch? Ja, waar moet je heen? Hier heb je wat, daar laat je wat, zeggen ze toch wel eens.